Hartelijk dank, neem lekker plaats. Ga zitten. Dankjewel, wat lief. Goedenavond allemaal, welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. We hebben een ramvolle show. We gaan naar Frankrijk. Goldband is hier. Hallo, hallo. Gewoon hier, hè. Maar we beginnen in Polen, want daar was vanmorgen ook een noodgeval. Goedemorgen. Polen heeft Russische drones boven zijn eigen grondgebied uit de lucht geschoten. Goedemorgen, zeg. Er zijn gewoon Russische drones neergeknald boven NAVO-gebied. Volgens de Poolse premier Tusk zijn we het dichtst bij een gewapend conflict sinds de Tweede Wereldoorlog. Wauw! Dus nog dichter dan die keer dat Nigel de Jong die karatetrap uitdeelde aan Spanje. Maar dit is echt heel serieus. Want het is de eerste echte confrontatie met Rusland boven NAVO-grondgebied. En het was niet alleen Polen, onze luchtmacht deed ook mee. En bij de actie waren dus ook Nederlandse F-35's betrokken. Sinds 1 september helpen de Nederlandse gevechtsvliegtuigen bij het bewaken van het NAVO-luchtruim boven Oost-Europa. Zijn dat de Nederlandse gevechtsvliegtuigen? Dames en heren, even de stoelriemen vast en de tafeltjes inklappen, want we gaan een paar Russische drones neerknallen. Namens de KLM en alle SkyTeam partners een heel prettige Derde Wereldoorlog. Ik weet niet hoe dat. Maar nee, die vliegtuigen die betrokken waren bij het neerhalen van die drones, dat waren F-35's. En dat zijn hele vette dingen. Dit zei Dick Schoof er een tijdje geleden over. Indrukwekkend? Natuurlijk is het indrukwekkend. Ik bedoel, het is wat minister Brekelmans wel eens zegt, the sound of freedom. Sound of freedom. Ja, dat zegt Brekelmans trouwens ook altijd als hij een windje laat in de ministerraad. Maar de geur van vrede en veiligheid, mensen. Goed, dat is het. Maar goed, hoe is de situatie nu in Polen? RTL sprak met Oost-Europa-correspondent Jeroen Akkermans. Die stond trouwens niet echt in Polen, want dan hoor je natuurlijk niks door al die straaljagers. Dus hij stond in Duitsland. Ik denk ergens in Beieren. Jeroen, wat is het laatste nieuws? Nou, wat niet onbelangrijk is, is dat de eerste resten van een drone zijn gevonden. Je moet je voorstellen, dat is in het oosten van Polen is die teruggevonden. In rijk bebost gebied. Heel oosten Polen is rijk bebost. Dus daarom is het ook moeilijk om die drones terug te vinden. Ja, misschien volgende keer nog een landje verderop gaan staan. Het Kremlin staat in brand. We gaan naar Jeroen Akkermans op een kartbaan in Luik. Maar goed, waar gaat dit naartoe? Zijn we echt dichtbij een Derde Wereldoorlog? Bij Hart van Nederland vroegen ze het aan Oekraïne-expert Bob Deen. Volgens Oekraïne-expert Bob Deen hoeven we nu niet meteen bang te zijn dat het allemaal uit de hand gaat lopen. Hij legde uit wat er vannacht mogelijk is gebeurd. Ja, ik zie dit als onderdeel van het patroon. Bob! Wat is er met je gebeurd? Ja, dat is Bob Deen, hè? Die gaat echt diep undercover altijd. Astrid Holleder bij RTL Tonight is Bob Deen. Maar Bob Vladimirovich Deen ziet dus een patroon. En ook de Oekraïense minister van Buitenlandse Zaken waarschuwt dat Poetin het Westen test. Poetin kijkt dus wat de NAVO bereid is te doen als we worden aangevallen. Dus wat doet de NAVO? Nou, vooralsnog beschouwen ze het niet als een echte aanval. Dus er is nog geen sprake van artikel 5. Dan zou het nu oorlog zijn. Maar Polen vraagt de NAVO wel om artikel 4 te activeren. En dat betekent 1. Dat Mark Rutte voortaan naar zijn werk komt op een gepantserde fiets. Met een granaatappeltje, denk ik. En 2, dat alle NAVO-landen samenkomen voor een spoedoverleg. En Rutte had vandaag al wel een boodschap voor Poetin. To Putin, I mean, my message is clear. Stop the war in Ukraine. Stop the escalating war. Stop violating allied airspace. Yes, en also stop morreling aan de hypotheekrenteaftrek. Nou, inmiddels heeft ook... Zo is hij, hè? Inmiddels heeft ook de VS gereageerd, het grootste NAVO-lid, uiteraard op hun eigen manier. Dit zei Trump. What's with Russia violating Poland's airspace with drones? Here we go. Ja, where we go en what we go is niet duidelijk, maar hier gaan we in elk geval. Ook nog wel interessant, Rusland ontkent dat Polen het doelwit was van de drones. Oké, dus Rusland zoekt geen ruzie. Ze hebben gewoon totaal geen richtingsgevoel. Heel geruststellend, heel geruststellend. En Poetin heeft inmiddels ook zelf gereageerd. Kunnen we dat even laten zien? Товарищи, странная история. Сегодня видели я возможно wonderlijk. Dan gaan we nog even naar het zuiden, want ik ben wel toe aan wat rustgevende beelden uit Frankrijk. GFT, weg ermee. GFT.
Er waren vandaag overal in Frankrijk demonstraties en blokkades. Dit was de leus van die demonstraties. Bloquons tout. En bloquons, dat betekent laten we blokkeren. En tout betekent alles. Het gaat dus niet zo lekker daar. Ik zei het al, Frankrijk zit dus in de problemen. Maar hoe komt dat eigenlijk? Want zeg je Frankrijk, dan zeg je ook de Tour de France. Kunst, kaas, goede wijn en natuurlijk met je camper op de Franse camping. Een treinramp in Hongarije, hè? Maar dat is het land van de goulash. Hoe kan dit? Hoe kan dit? Maar oké, Frankrijk zit in de problemen. Wat is er aan de hand? Nou, maandag werd premier Bayrou weggestuurd. Dat is dus niet president Macron, want dat is Emmanuel Macron. Maar de premier die door Macron is aangesteld. In Frankrijk is de premier dus niet de politicus met het meeste aanzien. Eigenlijk net als in Nederland. Maar Bayrou zat er nog helemaal niet zo lang. Hij was pas een jaar premier en hij is geen uitzondering, want de Fransen jagen hun premiers er doorheen alsof het Madeleines zijn. We zullen het u niet kwalijk nemen als u ze niet kent, maar deze mannen waren in de afgelopen 2 jaar allemaal premier van Frankrijk. Zijn dit echt 3 aparte mannen of is dit gewoon 1 gast die krankzinnig snel oud is geworden? Ik weet niet. Maar waarom heeft het Franse parlement Bayrou nou weggestuurd? Was er een schandaal? Was het de economie? Bij Dit is de Dag hadden ze een Frankrijk-specialist uitgenodigd om het te duiden. Het punt is dat die Bayrou... hij heeft namelijk een vreselijk onbetrouwbare kop. Nou ja, dat is toch lullig om te zeggen? Ja, dat is lullig om te zeggen, maar die heeft een rotkop. Altijd mooi, die Franse directheid. Maar waarom werd Bayrou nou weggestuurd? Nou, je moet even weten, economisch gaat het al een tijdje behoorlijk slecht met Frankrijk. Fransen zijn van nature niet al te optimistisch, maar de stemming was zelden zo somber. Dit is de torenhoge Franse staatsschuld. 3.415 miljard euro. Ja, en dan weten ze nog niet dat ik dit weekend op alle schilderijen in het Louvre een brilletje heb getekend. Wordt ook een flinke kostenpost. De stand van de Franse economie wordt zelfs onhoudbaar genoemd. Ze geven veel te veel geld uit, bijvoorbeeld doordat er extreem veel gepensioneerden zijn in Frankrijk. De pensioenleeftijd is daar niet 67, zoals bij ons, maar veel lager, tussen de 62 en 64 jaar. Sommige partijen willen het zelfs verlagen naar 60 jaar. Als wij dat zouden doen, dan zou Femke Halsema volgend jaar al met pensioen moeten. En dat zou leuk zijn voor die paar Telegraaflezers in de zaal, maar iets minder voor de economie. Want al die pensioenen kosten de Franse staat crazy veel geld. 14% van de totale economie gaat op aan pensioenuitkeringen. In Nederland is dat maar 5,5%. Dus Frankrijk zal hoe dan ook moeten bezuinigen, want het gaat economisch gewoon niet zo bien. En premier Bayrou is niet weggestuurd omdat hij die economische problemen heeft veroorzaakt, maar omdat hij er iets aan wilde doen. Bijvoorbeeld door het schrappen van 2 vrije dagen. Want daar hebben ze er in Frankrijk een hoop van, namelijk 36 per jaar. Ja, we hebben er in Nederland 28. In Frankrijk is het dus de vraag, vieren we 8e kerstdag bij de buren van jou of mijn ouders? Bayrou wilde 2 vakantiedagen schrappen en hij had ook al wel een idee welke. Le lundi de Pâques, qui n'a aucune signification religieuse, et le 8 mai, dans un mois de mai devenu un véritable gruyère, où l'on saute de pont en viaduc de congé et qui est en avance de phase, comme on dit, un mois qui porte vers les vacances. Oké, dus de maand mei is daar een bruggetje naar de zomervakantie. Ja, in april stuur je dan nog wat afrondende mailtjes. In maart zet je alvast de auto-reply aan. En ja, vanaf februari doe ik eigenlijk al geen meetings meer. Nee. Bayrou had nog wat meer voorstellen die in totaal voor een bezuiniging van 44 miljard euro moesten zorgen. Hij wilde de uitkeringen bevriezen en bezuinigen op zorg en onderwijs. Maar dat zag het Franse parlement dus niet zitten. En het gekke is, vandaag zijn de Fransen dus massaal de straat op gegaan om te protesteren tegen beleid dat door het parlement al was afgeschoten. Gisteren heeft president Macron een nieuwe premier aangesteld, Sébastien Lecornu. Even ter geruststelling, het is die man links. Maar de vraag is of hij er wel in slaagt om hervormingen door het parlement te krijgen. Want voorlopig ziet het er slecht uit voor de Franse economie. En misschien ook wel voor ons. Wat je ziet is dat er veel zenuwachtigheid is rondom Frankrijk. Het is de tweede economie in de eurozone. En als het zo is dat Frankrijk in een Grieks-achtige situatie belandt, ja, dan heb je natuurlijk een eurocrisis die nog veel groter is dan we destijds hebben gehad. Wel ja, nog een eurocrisis erbij. Alsof we al niet genoeg problemen in de wereld hebben. Gaza, Trump, vieze Jack, Russische drones. En dan ook nog eens een eurocrisis. Maar de Fransen
hebben hun vertrouwen in de politiek echt totaal verloren. Nous avons un tiers des Français qui disent pour remettre de l'ordre en France, il faut un homme fort qui n'a pas à se préoccuper du Parlement et des élections. Nous avons de l'ordre de 20% des Françaises et des Français qui disent peut-être qu'il faut que l'armée dirige le pays. Nous avons 40% des personnes que nous interrogeons qui disent il faudrait peut-être en France moins de démocratie pour plus d'efficacité. 40% vindt dat het minder democratisch mag en 1 op de 5 Fransen wil dat het leger de macht krijgt. Nou, het is dus afwachten of de nieuwe premier Le Cornu er wel in slaagt om Frankrijk weer op de rails te krijgen. Vandaag droeg Bayrou het stokje over en hier is het mooi te zien welke van deze 2 mannen net te horen heeft gekregen dat hij premier van Frankrijk is geworden. Heel veel sterkte daar. En dan